De een leert het van zijn heid, de andere van zijn broer. Maar na de hitserie op Netflix Oeskaken had deze sport een enorme boost maken. 78 staan er op de teller. En ik geloof dat er nog maar 2 afgezegd hebben. Dus we hopen dat iedereen komt. Er wordt in groepen van 6 gespeeld. Dat zijn de eerste 4 groepen. Nou, die spelen dus 5 wedstrijden. Iedereen tegen elkaar. En vanaf de groepen E tot en met K dan hebben ze 8 spelers. En dan spelen ze dus 7 wedstrijden. Schaken is toch best wel een moeilijk spelletje? Ja, dat wordt wel vaker gezegd, maar ieder spel is moeilijk. En als je de regels kent, dan is schaken best wel goed te doen. Dat is de koning. En wat kun je met de koning? Eigenlijk gewoon alleen de stappen die er rond zitten. Ja? En je moet de koning van de tegenstander proberen schaakmat te zetten. Dat de koning nergens meer heen kan en die schaak staat. Zo, geen Alles ze eerlijk moeten maken, is er een toernooileider, maar ook een tafelleider. Waar let je daar zo op? Ja, de kinderen hebben de juiste manier om te spelen en de resultaat goed noteren. En wie weet wie gaat winnen. Om iedereen een liekevolle tanktier te gaan, wordt er maar een klok spelen. Nou is die ene beter om het bierspel en de oren. Ja, meestal kunnen jeugdspelers slechter het eindspel spelen. En ik vind dat ik best wel goed het eindspel kan spelen. Dus ik speelde een eindspel en ik heb ook in het eindspel ook mijn tegenstander van het bord geveegd. Met een heel mooie tactiek, wat heet de zetwak. En kun je je vader ook verslaan? Ja, dat wel. Vader kan ik wel verslaan. Je vader kan er niks van. Ja, hij kan het wel, hè.